Kedij. Ik had nog geen genoeg van banddek. Vorige keer ging het zo snel. Dus ik ben nog een keer teruggegaan. Hier ben ik weer. Nu heb ik Jackie bij een kleine jachthaventje achtergelaten. Bij Scarprut. Dat is een ideale plek. Kan ik ook bijna bij het water parkeren. Dat is een klein strandje. Ook heel makkelijk met in- en uitpakken. Ideaal. En we eens kijken wat het tropisch weer. Prachtig. Zonde om de hele dag in de auto te zitten. Maar ik had het ervoor over. Nu ben ik hier. Okido. Je kunt echt zien dat het nou zomer is. Dat het seizoen nou begonnen is met de vakanties. Het was onderweg hartstikke druk. Maar ik heb hier op het meer ook al 2 jachten zien varen. Een Noorse en een Duitse. Dat is heel raar. Maar de ene keer dan voelt dat banddak niet meer van mij. En eigenlijk is het ook wel een beetje raar, want het voelt bijna zo van, wat doen zij op mijn banden? Dit is mijn banddak niet. Maar stiekem toch een klein beetje wel. Hey, nou, geen idee waar de inhoud is gebleven. Misschien kom ik die ook nog tegen. Tja, dat heb je dus, hè? Soms een lekker dagje uitregenen. Eigenlijk best wel lekker. Had ik gisteren nog niet kunnen bedenken, maar gisteren was ik bek af. En nou vind ik het lekker. Het is niet koud. I enjoy it.
kijk eens naar zo'n hele regenachtige dag. Wat we daar hebben. Is dat mooi? Of is dat mooi? Wat dacht je hiervan? Iets wat ik toch niet gauw doe. Ik heb dat ding al jaren. En al jaren, nou misschien dat ik het 4, 5 keer gedragen heb. Maar hier vind ik het toch wel fijn. Het is bijna windstil. En niet koud. Maar vooral die windstil. En ze zijn er. Hier. Zelfs handschoenen aan. Alles bedekt. Alleen. Ik heb geen sokken. En het heeft ook wel weer iets gezelligs, want die dingen die dansen allemaal voor mijn neus en voor mijn ogen. Het heeft ook wel weer wat. Goh, dat ik nog zo zou zitten in zo'n volière. En die pitbullvliegjes die zijn zo klein, die gaan er bijna door dit gaas heen nog. Of ze zijn er al binnengekomen dat ik hem opzette. Of ze komen er gewoon toch nog doorheen. En het is al vrij fijnmazig. Maar ja. Geen idee. Zo ziet de wereld er heel anders uit. Soft focus. Een hele lange stoet witte wieven deze ochtend. En als ze mij omarmen, dan voel je meteen de kilte. Gisteren gebakken. Hè?
Kijk, dat is nou het mooie. Als de zon opkomt, dan blijft pitbullvliegjes thuis en kan mijn volière weer af. Vind ik wel zo aangenaam. Yo, mijn beverbaai. Zo heb ik hem genoemd, omdat ik hier vorig jaar de eerste bever gezien heb. Op Bandak. Beverbaai. De bedoeling is dat ik hier de komende dagen mijn kampje ga bouwen en een paar dagen hier blijf. Ik heb een kampje gebouwd op Beverbaai. En de zon schijnt weer, prachtig mooi weer. En het mooie van dit jaargetijde, al het groen wat je ziet, allemaal bosbes. En dat was in juni ook wel toen ik hier was. Alleen, nu zijn ze rijp. Nu kunnen ze worden geplukt. Dus ik ga plukken. Pannetje bij me. Ik ga bosbessen plukken. Enerzijds denk je het schiet niet op. En anderzijds heb ik ook wel zo weer een pannetje vol. En ben ik links of rechtshandig? En daar woon ik.
Nou, ik ga dus bosbessenjam maken. Ik had nog een potje van spersiebonen van gisteren. Bewust glazen potjes meegenomen. Ik kan eens gebruiken om de jam in te doen. Makkelijk of niet? Past niet eens allemaal in het potje. Dus ik moet nog een potje leegmaken vanavond. Ik geloof dat ik iets van 3 of 4 potjes bij me heb. Mogen allemaal leeg. En dan mogen ze allemaal vol mee terug met bosbessenjam. En wat over is nu nog, dat voor een brood. Of als toetje gewoon. En een lekkere bosbessentoetje. Wordt ook nog gewoon slagroom. Maar dat had ik helaas niet. Maar ik heb wel chocoladevla. Dus dan ga ik chocolademousse erbij doen. Kijk. Yeah. Delicious. This is delicious. Yummy.
Goedemorgen. Mijn ontbijtje pruttelt. Best wel weer een aangename nacht. Het is altijd aangenaam hier. De wesp. Die komt natuurlijk op de bosbessen af. Moet ik uitkijken dat ik niet in je wesp trap. Dan heb ik een probleempje. Anyway. Mijn ontbijtje pruttelt. Voedzaam maaltje. Hier is koffie. Mijn zelfgemaakte dempertje. Weet je wat het is met bosbessen plukken? Eerst denk je dat het niet opschiet. En wil je dat je pannetje vol is en hij komt maar niet vol, denk je. En de ene keer dan is hij wel bijna vol. En dan kun je niet stoppen. Dus toch een beetje meditatieve werking. Allemaal bosbes. Allemaal bosbes. Bosbes, bosbes, bosbes. Allemaal bosbes. Allemaal bosbes. Bosbes, bosbes, bosbes. Al dat groen. Allemaal bosbes. Bosbes, bosbes, bosbes. I found my freedom on Blueberry Hill. Dat is mooi, hè? Die bodem is allemaal mooi groen. Maar je kunt ook zien dat het echt spons is. Moet eens kijken. Mooi groen. Mijn hand gaat al helemaal naar weg. En nog dieper kan ik. En dan onderin dan voel je ook echt het water. Je kunt het uitpersen. Zo zie je maar een paar. Maar aan de onderkant zie je er veel meer. Hey, als die mosjes mij kunnen dwars zitten, kan ik hun ook dwars zitten. Dus wat heb ik gedaan? Mosje net opgehangen. Stoeltje eronder. Ik heb die rots kaal gemaakt, want de ondergrond dat is pure turf, hè? En als dat gaat branden of heet wordt, dat trekt helemaal door.
Goedenavond, weer een mooie dag. En morgen zie ik wel weer verder. Dus kijk, het is er al lekker zo'n hangend tentje. Uitzicht. Als ik gewoon die kant uit kijk, dan is dat toch een hartstikke mooi uitzicht. Dit heb ik thuis niet. Komt er een klein regenbuitje aan. Dan kan ik mijn regenjas aantrekken. Maar ik kan ook hier gaan schuilen. Met deze mooie shelter. Kijk eens eventjes hoe mooi.
Hey, het terrasje is niet open dit keer.